Hey, goeie met je! Wij binnen nou onderwijs naar Beat Rockers. Ik ben hier, Anneke. Hi, Ellen. Hi. Hi. En we beginnen nu het zomerse festival Beat Rockers. En ja, wat kennen we verwachten een beetje? Oh, in ieder geval zon. In ieder geval zon, ja. Dat weer nog even heel spannend. Maar de zon zit in ieder geval goed. En ja, volgens mij komen hier echt duizenden jongeren die even een beetje om lekker te feesten. Wij gaan nou het feestje in. Dus tot later! Tot later! My baby shot me. Rockers 2020. Ik ben weer Ron van dit te gekke feestje. Zeer futten. Les door de stem. Maar goed, het weer al heel erg, want het weer een super te gek feestje. En volgend jaar gaan we weer.